Ja, we zien eigenlijk de aanvliegroute, de manier waarop de vleermuizen naar binnen moeten komen. Dit wordt straks nog dicht gemetseld en straks is dit de vliegopening, de enige opening die er nog is. En uiteraard de deur waardoor we zelf straks nog naar binnen kunnen. De bunker is nog net klaar. Ze moeten er nog spouwmorkers metselen worden en maar het gebouw nog bedobben worden onder een laag groen. Een luxe nieuwe locatie voor de vleermuizen en de zweltsies. Zo zitten de vogels voorheen nog in een zonnebulten bij het groendepot, maar dat weer voor de natuurbeheerders net meer te dwaan. Die wordt steeds kleiner door de weersomstandigheden, erosie. Je moet hem elk jaar recht afsteken, want die beestjes houden nou eenmaal van oevers. Hè. Van nature zitten ze in de rivieroevers. En nu zijn wij hier 1 keer een goede investering en dan ben je er ook van af. De nieuwe zweltsiewand is een mooie gelegenheid om ook de vleermuizen een upgrade te jaan. Nevens de beheerders vul je beide soorten elkaar goed aan. En als het slaget om de vleermuizen naar de bunker te lokken, zou het een tiere wichtige stap wijzen van deze soort. Je hebt wel kans dat hier dan een kolonie zich gaat vestigen. En dat is natuurlijk heel interessant. Want ook de vleermuis die krijgt het steeds moeilijker door allerlei nieuwbouw. Hè. Dat ze het helemaal dicht maken, dat die beesten er niet meer in kunnen komen. Met name voor de winter, voor de overwintering. Dus ik denk dat het wel eens een meerwaarde kon zijn, ja. De bunker kost het €24.000 en maakt eind deze week klaar wijzen.